This is the energy vibration lezing voor de tweede kwartaal voor de Stier, Sun, Moon en Rising at his de maand van april, mei en juni. This is the tweede kwartaal van de jaar. It is the energy of vuur, passie. Maar juli krijg je de energie van elke vuur-energie, maar een positieve vuur-energie. And this is, the energy of achievement, success, stability, which is positive. En daar komt een heel veel positive energy binnen. Je best maand, de beste maand voor jullie is de maand van mei. De maand van mei is de beste maand voor jullie. De nummer 2. Best maand van jullie. Nummer 2, nummer 4 en nummer 5. Nummer 2, nummer 4 en nummer 5. 2, 4 en 5. En de 0 is altijd omega. Okay? Het is altijd the source of all the thing. And that is the energy van a new start. Okay? Dus 0 is altijd de zot. Dus 0 is de connectie met de omega. Ik geef niet veel mensen een 0, omdat veel mensen snappen niet what is the energy van de 0. Maar het is de connectie met the source of all things, omega. Okay? This is, the 0 is good. So it's 0, 2, 4 and 5. 0, 2, 4 and 5. Okay. Als we bekijken this maand, sorry, ik zit koffie te drinken, is zo zout. Hebben wij 3 maanden, april, mei en juni. Nou, deze kwartaal is meer of een kwartaal van stability. Heel veel succes, promotie, maar stability. Voor veel mensen die hebben begonnen in de maand van januari, heb je heel veel succes. En promotie voor mensen die is aan het studeren, heel veel succes. Maar in de maand van april, er is een situatie waar je moet luisteren naar je intuïtie. Het is een tijd dat secrets, geheim, een tijd waar geheim komt uit. Alles dat was achtergehouden, komt uit. Laatste van deze geheim, whatever geheim daar was, komt nou uit. Okay? En in de maand van mei, een zeer positieve maand, heb je de energie van de ster. Energie van de ster is een zeer positieve energie, omdat wat dit doet voor jullie is dat je winsten en je droom komen uit. Zeg maar dat je bent, je hoopt om een nieuwe promotie te krijgen, je hoopt om dus nieuwe proces in je leven om te lopen, waar je begint jezelf om te zien, je energie komt op, waar je bekijkt alles in het verleden en probeert een nieuwe start voor de beginning. Je probeert stability in the sense dat je gaat opbouwen. Je gaat opbouwen om jezelf, maar opbouwen voor je familie. En als je woont in een huurhuis, dan gaat je even zoeken een koophuis om even, en je gaat even werken om een sterk stability in je familie te maken, oké? Juni is een maand waar, is een maand van,
ik ben daar nou doorgekomen en nou wat? Er is een vraagteken. De maand van juli is best wel een vraagteken voor heel veel mensen. Ja, nu ben ik hier doorgekomen en nou wat nog meer. Dus juni is een maand waar whatever moeilijkheden dat je heeft meegemaakt, het is nou tot een eind gekomen, oké? En dit is goed, want als ik bekijk de aanknopingspunten, de tweede week in april, de aanknopingspunt van april tot de eerste 2 weken in mei, heb je die energie van een bit van conflicts. En het kan communicatie tussen andere mensen. Het hoeft niet per se conflicts, maar het is communicatie tussen andere mensen. Is dat je probeert om te vertellen hoe een situatie ligt in elkaar. Omdat je wil een nieuwe start in je leven. Je wil gewoon verder uit. Maar er is een bepaalde situatie dat is echt niet uitgebalanceerd. En hier, de laatste 2 weken in april, ga je even vertellen hoe dit eigenlijk in elkaar zit. En dit is best wel goed. Als je bekijkt de laatste 2 weken in mei en het begin van juni, heb je de situatie waar, oké, fijn, ik ben uit of de moeilijkheid en nou wat? Dus je zit even te plannen in juni om verder. Ik zie, en dit is heel raar, want ik zie geen vakantie of dat soort van ding. Omdat meestal mensen gaat in juli op vakantie, maar dat zie ik niet. Maar wat zie ik is dat je bent uit deze moeilijkheden uitgekomen. Het is een einde to whatever moeilijkheden dat je hebt zit mee te maken. En deze moeilijkheden komt met communicatie met andere mensen, waar andere mensen hebben misschien een fout ingelopen en dat soort van ding. En je probeert even deze situatie even op te lossen en dat soort van ding. Want als je hier even bekijkt, je ziet wat is hier gespeeld. De uitkomst van deze kwartaal is die energie van de 3 van cups. Dus het is een positieve uitkomst van deze kwartaal. Want je eindigt in deze kwartaal in een succesvol gevoel dat whatever de situatie is, het is now over. Je hebt gekozen. Het is now over. Je verlost jezelf van deze situatie. En bij de verlossing jezelf van deze situatie, je bent hier goed uitgekomen, omdat het is een uiteinde van celebration. Dus heel veel van jullie vrouw gaat even uitkomt uit deze situatie met wauw, ik ben het doorgekomen en eindelijk is dit nou klaar. En dit is best wel goed. Sorry, ik moet even mijn koffie drinken. Dus als je hier realiseert wat is best wel gespeeld, is dat voor sommige van jullie is door een tijdje meegemaakt in je leven. En het kan voor een maand of een paar maanden of dat soort van ding. Maar meestal van jullie is op zoek naar een nieuwe start. En jullie gaat even deze nieuwe start even gaan maken. En luister naar je intuïtie om deze nieuwe start om te maken. Omdat als je luistert naar je intuïtie, je kan niet slechts gaan. Luister naar je intuïtie, want je wil verder uit. En het is een tijd nu dat je gaat even naar je intuïtie luisteren, want jullie zijn mensen die gaan niet meestal vanuit je intuïtie, maar vanuit anders mensen opinie en dat soort van ding. Doe dat niet. Luister naar andere mensen en dan kies voor je eigen mening. En daar ga ik je op een goede pad gaan leiden. Okay? Dan hebben wij die energie van
Als we kijken in de middel, which is zeer positief, omdat het is juli verjaardag maand, dan zie je hier de maand van mei, positive energy. Je gaat begin de jaar 2018 op een positieve noot, omdat je hebt de energie van de ster. Omdat je komt nou en je beëindigt 2017 na je verjaardag in de maand van april, mei. En daar in de maand van mei, dan begin positieve energies om voor jou nou. Want heel veel van jullie stiermensen ging best wel door een moeilijke tijd. En dat is de situatie dat is plaats is genomen. Dus hier zie je dat de moeilijkheden dat je bent doorgegaan, de tijd wanneer je voelt dat je bent even op de grond, weet je, je bent die mensen hebben alles vanuit, alle poten vanuit je stoel afgesneden en op de grond, je zit op de grond. Nou is dat tijd tot een eind gekomen en dit is zeer positief. En het is best wel goed, omdat wat gebeurt is dat sommige van jullie krijgt de steun van een vis, kreef of een schorpionetje. Ja. Ja, sommige van jullie krijgen de steun. Maar hier zie je dat daar komt een eind. Dus let op, jullie dames, die is in een relatie met de vis, kreef of schorpionman. Omdat hier komt een eind. Daar kan een eind naar deze situatie. En ik ga het even vragen, van, nou zie ik het en ik heb het niet eerder gezien. Dus volgens mij is het best wel voor jullie. Wat precies speelt hier? Ja, daar komt een eind. Daar is een situatie waar iemand dat was either een waterman, een kreef of een schorpionetje zat daar tussenin. En nou, daar komt een eind. Oké, daar komt een eind naar deze persoon. En daar komt een eind naar deze persoon. En there is a reward. Geld. So it is good. It's positive. Want sommige van jullie was in een relatie met, een vis, een kreef of een schorpionetje. En zoiets als, daar was gewoon moeilijke tijden. En nou, daar komt een eind na deze moeilijke tijd. En de outcomes is de reward van de as van Pentacles. Dus het is zoiets als, er was een blokkade door deze man. Deze persoon is een waterman, een kreef of een schorpionetje. En nou is het opgeheven. Je hebt doden transition van deze man. En nu krijg je financial outcomes, van positive outcomes, waar je wordt gewaardeerd voor wat is gebeurd. Oké? Dus, ik heb het niet gezien in Engels te lezen, dus misschien was het gewoon voor jullie Nederlandse. Nou, we gaan even verder. Jullie krijgen de oranje kleur. Als de oranje kleur komt op, het is Archangel Metatron. Vraag Archangel Metatron even om de
jas van de oranje jas over jou om te zetten. Oranje is goed omdat het is je solarplek chakra. Dus work on your solarplek chakra. En niet vergeten, oké? Dat is zeer belangrijk. Dan, we hebben de goddess, Palista Athene. And this is good. This is the goddess of karma, but ook the goddess of the waarheid and wisdom. The goddess of the waarheid and wijsheid. Goddess of the waarheid and wijsheid. This is positive and this is good. Dus je krijgt die energie van deze goddesses. Kom binnen om jou te helpen de waarheid en de wijsheid om te spreken. En zij dragen de zwaarden. En de zwaarden is om de waarheid te vertellen. En het zegt, ik gebruik de zwaarden van de waarheid om anderen te leiden. Oké? Ik gebruik de zwaarden van de waarheid om anderen te geleiden. En dit is best wel goed. En dat moeten jullie proberen even te doen in deze tijd. Altijd zeker bedankt aan de goddesses, want het is de goddesses of karma. So, als je zit in een moeilijke situatie of je zit in een moeilijke situatie met iemand anders, of met een groep van mensen, so you can call upon the goddesses of karma met de voorray om eerlijkheid te brengen in whatever de situatie is. Omdat zij is de goddesses of karma. En wat dat doen is dat zij verwerkt karma tussen mensen en situatie. Oké, so voor bijvoorbeeld, je hebt een situatie met iemand op je werk dat je kan niet overweg gaan. En dat is een karmatic situatie. Als je merkt dat je kan niet overweg gaan met iemand en er is altijd conflict in dat soort van situatie, riep op de goddesses of karma om even divine intervention om de situatie te genezen. Oké, dat is zeer veel beter dan je gaat in conflict met andere mensen en dat soort van dingen. Omdat je moet leren dat niet iedereen komt binnen with a positive energy. Sommige mensen wil gewoon dat jij gebruikt de ego. En gebruik niet de ego, maar vraag gewoon de goddesses of karma op te komen, oké? Dan, voor de mensen tussen de leeftijd van 18 en 30, er is een zeer positief kwartaal voor jullie, omdat wat gaat gebeuren hier is dat als je bent aan het studeren, als je bent op zoek naar ander werk of dat soort van ding, heel veel succes, promotie komt naar jou naartoe. Promotie en succes komt naar jullie naartoe. Dus is de mensen tussen de leeftijd van 18 en 40, heel veel succes, nieuwe start komt in voor jullie. Dus als je bent tussen de leeftijd van 18 en 40, heel veel succes, heel veel nieuwe starten, nieuwe promotie, nieuwe zaken, dat soort van ding komt best wel binnen voor jullie. Nogmaals, als altijd, ik heb de lezing gewoon veranderd. En nou, de laatste deel, het is de energie van de liefde. En dit is voor de dames boven 40. In de liefde heb je een situatie waar je hebt een heel lange tijd probeer aan te werken aan je relatie. Oké, dus het is in deze kwartaal even keihard werken aan je relatie. Omdat voor de mensen die heel lang aan zijn relatie keihard werken en dat soort van dingen. En dit is, als je bent
in een relatie met een schorpionnetje of een crave person, schorpionnetje of een crave person, en je probeert echt om te werken om je relatie, dan gaat je eigen besluiten om even verder met de persoon te gaan of niet verder met de persoon te gaan. Dit kan een situatie waar je hebt zo hard aan de relatie gewerkt, je probeert het, maar toch is en dan je gaat even kiezen om, weet je, om het te verlaten en dan laat de persoon zelf iets daaraan doen, omdat je probeert je best om te doen. Je probeert deze relatie even je best om te doen en je zet je rook daarin. En dit is met iemand dat is een schorpionnetje. Dus dat als je bent in een relatie met een schorpionnetje en je probeert je best om te doen en het is jou niet gelukt. Je gaat je rug daarna te zetten en je gaat gewoon vooruit gaan in je leven. Oké? En dames, pas op, daar is heel veel, pas op in je relatie, omdat daar is heel veel vijand, weet je, want soms zit je in een relatie en je eigen vriendinnetje wordt jaloers over jij en je partner, dus let maar op. Voor de mannen over de leeftijd van 40, jullie mannen, sommigen zijn in een relatie met een ram, ken een ram, persoon, of een leeuw, of een boodschatter. Ik ken een ram, leeuw of een boodschatter. En je realiseert dat daar zijn niet eerlijke, en je zit het om te bekijken en je realiseert dat de persoon is niet eerlijk of zo. En dan ga je besluiten om gewoon een nieuwe pad te gaan lopen, oké? Want je realiseert, en sommigen van jullie realiseren, hey, ik weet het niet. Ik zit aan te kijken en deze persoon, er is iets dat niet klopt met deze persoon, dat soort of a ding, weet je. En ik ken met een Aries, een Leo of een boodschapperpersoon. Maar het is meer een ram person, oké? En wat gebeurt hier is dat je gaat echt besluiten om weg te gaan en je gaat even op zoek naar je tweelingflame. En je gaat dat tweelingflame vinden. Je gaat even op zoek naar je twin flame of je tweelingflame en je gaat deze persoon best wel vinden. Sommige van jullie gaat even terug naar een oude relatie. Dat zie ik ook. Ik denk dat sommige van jullie hebben een relatie achter jou gelaten en dan je komt achter dat de persoon dat je ging in een relatie werd en deze zijn getrouwde persoon die heb je huwelijks verlaten en dan je realize dat hey, deze persoon zit niet op een eerlijke manier om te werken en dan ga je besluiten, je gaat echt besluiten om even terug naar je huwelijk. En ja, het is de vraag als je vrouw wil jou even kan nemen, maar je kan het best wel proberen omdat je realiseert dat je ex was je soulmate. Sommigen van jullie realiseren dat je ex was je soulmate en je gaat daar even terug voor je ex, oké? Dat is goed, succes daaraan. Ik vind het best wel leuk voor jullie. Oké, we gaan even bekijken de mensen tussen de leeftijd van 18 tot en met 18 tot en met 40. Dus dit is voor de dames en heren tussen de leeftijd van 18 tot en met 40. Sommige van jullie gaat even connect met de vis, kreef of schorpionnetje mensen. En dit is best wel leuk, omdat ik moet best wel zeggen dat als jullie connect met de watermensen, het is altijd een positieve relatie. Dus heel veel van jullie gaat op zoek naar
de vis, kreef of schorpionnetje. Ja. Het is een relatie dat is gestuurd, is zoals als jullie spirit guides sturen jullie op elkaar weg en het gaat best wel goed afgelopen, oké? Het is zoals als sommige van jullie, especially de mensen die is alleen en is op zoek naar een relatie. Je komt tegen een vis, kreef of schorpionnetje en je voelt direct een soort of ontkloppingspunt en dan gaat de relatie een goed start en het gaat verlopen in een positieve manier, een goed verlopen, oké? Dus dit is zeer positief. Dames en heren, ik wil jullie even bedanken om terug te komen. Niet vergeten om te luisteren naar de Sun, Moon en Rising sign om te zien wat speelt daar voor jullie. En luister naar de algemeen lezen. Het is zeer positief. En binnenkort komt uit die energie en de lezing voor april. Dus kijk daar ook. En kijk ook naar de derde kwartaal om te weten wat komt in mei en wat komt in juni. Want soms in de maandelijke lezing, daar zijn dingen dat is hier gezegd, maar niet in de maandelijke lezing. Dames en heren, namaste tot de volgende keer.